एक Ja, ik voel de pijn. Trap om mijn schoenen, want het is een night. Ken ze van mij, man, ik was die best en die pijn. Om met de pik, want ze wit is een babbelen ei. Ken ze van mij, ik als je man. Hoeveel man als je al hoeveel man? Yo, kom in een gun, ik kom in een machine gun. Zij is de kap over ik ei. Ken ze van mij, ik play in die pijn, waar blijft zij? Ja, ik play in die pijn, waar blijft zij? Kijk, si Bong kom no anyang. Ja, Kom maar study. OG. Ik kom maar alone in de beat. Zij zijn op kies. Ik ga nou een rij. Ik eet een vlees. Ik ga nou zo'n beest. Ik google niet. Mannen brengen nog keyboard. Ik eet er nog een keyboard. Ik eet er nog in de keyboard. Ja, wanneer we zijn mij niet. Ik Dalam ga ikan, nou. ikan sekarang mana ni bapenga. Kau ni copet masih but harus kita. Kita bisa ikan. Ya, kau ni bek no. Sampai kau respect no. Ikra, sem partner. Masih kena for my no. Ilu ke auto sama-sama. Sekali. Als jullie owen zei jij. Zij zien die mannen. Bos ze zien die krijg al ja mijn broer voel zo angst. Dit is dealies. Ik eet er nog een fish. Ik eet er nog een niche. Ik eet er nog een fish. Ja, ik eet er nog een niche. Ons het hulle in baai. Copet van de lekse ai. Ken ze van my van de lekse ai. Hoi, Ah, je moet aan